Het is een specifieke groep die de intensive care arts vaccineren wil. Maar daar had hij een goede reden voor. Dat is het grootste deel van de patiënten wat we zien op de intensive care met COVID. Als je zou kunnen voorkomen dat deze patiënten op de intensive care komen, dan zou je enorm veel capaciteit winnen. En dan zou die discussie die we steeds hebben over hebben we wel of niet genoeg intensive care bedden, die zou je daarmee wat kunnen beperken. Op dit stuit liggen er 664 coronapatiënten op een Nederlandse intensive care. Meer dan de helft ervan is een man van tussen de 50 en de 70 jaar oud, maar oergewicht. Wanneer die groep aast net meer in het ziekenhuis bedarrt, komt een heel soort capaciteit vrij op de intensive care. Droeg deze groep voorrang te gaan bij de vaccinatie binnen versoepelingen van de coronamaatregelen misschien eerder mogelijk. Ja, dat is weer een stap verder, maar is natuurlijk wel het doel om met elkaar zo gauw mogelijk een strategie te bedenken die ons een uitweg biedt uit alle maatregelen die er zijn. En dit zou een factor kunnen zijn die helpt. Dus je zou hiermee wel sneller, is mijn inschatting, wel sneller de maatregelen kunnen versoepelen. En de reguliere zorg? Ja, en dan komt er ook weer ruimte voor de reguliere zorg. Dus dat is zeker ook een punt wat van belang is. De vaccinatie van oudere malje bij oergewicht kan in 4 weken dienen worden, denkt Van der Voort. Overheidsinstanties weten wie welke leeftijd heeft en welk geslacht iemand heeft. Nou, dan ben je al een heel eind. En het overgewicht, dat kan iedereen voor zich bepalen. Nou ja, ik behoor tot de doelgroep, hè, zoals u zegt. Maar ik moet eerlijk zeggen, ik ben kerngezond, nooit ziek, nergens last van. Dus wat mij betreft gaat het gewoon op de volgorde zoals we die hebben afgesproken. En misschien maar de ouderen mis, die nog ouder zijn, dat die wel eerst moeten. Ja, dat is een lastige keuze. Je zei al, dan moeten we een dikkere mensen die een beetje een buikje hebben, die moeten er eerst. Nee, het moet helemaal niet. Men moet gewoon beginnen en opzitten. Opzitten, dat is waarom Van der Voort dit voorstelt. Het blote vraag of de gezondheidsraad naar hem luisteren wil. Ik wil niet zeggen dat het per se anders moet. Maar ik wil wel graag de constatering delen dat deze mensen op intensive care liggen. Dus dan kunnen de beleidsmakers daar wel of niet een keuze mee maken.